prachtig dorp van deze jongen. Waar word jij warm van? Van Vardo natuurlijk. Van wie? Vardo. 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 En wie is dat? Dat meisje net. Oh, is dat je vriendin? Ja. Oh, een soort van... En ze zijn nu 4 man mijn ex. Ze is 4 maanden je ex? Ja. En, maar de rest is nog wel steeds? Ja. Shit happens. Hey. Hey, ja, hij voelde nog 30 seconden, kijk daar. Oh. Nou, dan nog 30 seconden. Ja. SCP was wel ver. Die mag eigenlijk wel in Fries praten, maar ik wil praten met Fries. Dit is gewoon een Friese paal natuurlijk. Ja, Friese paal. Ja. Ja, 15 seconden. ja. Waarom ben je dat in ex? Shit happens. Shit happens. Ja, dit is niet echt, nou, wil je aan Fisco? Wat zei je?